Zo, goeiedag iedereen te Hulst voor een korte boodschappenvlog hier bij de Albert Heijn XL op de latere namiddag. De winkel is ook gewoon open hier op Hemelvaartdag. Dat is ook nog even interessant tot 20 uur. En eerste en tweede Pinksterdag zie ik ook van 8 tot 20 uur. Voilà, ze staan hier al bij de ingang. Dat heb ik direct nodig. Zo, ik heb even mijn boodschappenlijst hier bij de hand. Dus die handsinaasappelen heb ik ook 20% extra korting op met mijn bonusbox. Dus €2,63 in de plaats van €3,29. Dus dat is bijzonder interessant. Hè? Ja, ik ben iemand die veel fruit eet. De bananen heb ik nog thuis. Zoals je hier ook ziet, die persinaasappelen, €2,79. Dat is ook een stuk goedkoper dan bijvoorbeeld in Sint-Niklaas bij de AH. Daar kosten ze bijna €5. Kan ik ook even de link tonen. Dus het verschil, €2,79. Bon, die kunnen ook wel nog mee voor sappen. En dan heb ik ook nodig de Krusli. Zie ik nu ook 2+1 gratis. Zo. Ja, ik kom hier ook wel regelmatig zo voor bijkomstige zaken, maar niet direct in een boodschappenvlog. Maar bon, het is ook wel interessant. Jij was 30. Netwerk die we net goed kunnen gebruiken. Staat hier ook aangeduid, hè? Dus via een gewone bonus, niet via de bonusbox. Sorry, de chocolade, hebt u die nog? 900 gram. Ja. Ja, ik heb er normaal 3 nodig. Ja, dank u. Dat is bijzonder interessant, hè? Dat is 900 gram. Praktisch 1 kilo gratis. Natuurlijk kan je ook combineren met de andere. Hè? Ik heb wel de normale groente, dus die. Ah ja, van deze. En dit, is dat ook met chocolade of niet zeker? Dat is cookies en cream, dat is een soort van chocolade. De koekjes zijn meestal een beetje chocoladesmaak. Oké, wel bedankt voor de moeite. Ja. Ik zie ook wel deze hier. Is ook 2+1 gratis. Bon. Ik ga voor het ogenblik die meedoen. €450 gram. Het is 7,98 voor 3. Hè. Dat is ook wel goed. Dan even kijken van dat hier.
Bon, ik ken deze niet, maar ik ga die toch wel ook meedoen. Dus ook. Bon. Altijd wel een keer iets nieuws. En dat komt ook wel goed te passen. Zo. Natuurlijk is dat terug een voorraad. Hè. Voilà, dat was het voor mij. We zien dus hier ook het gebied van Boos. Ook de Kellogg's merken hier. 2 + 1 gratis. Dat is opnieuw interessant. Dus een voorraad voorzien thuis. Zo heb je terug voor enkele maanden als gecombineerd met andere ontbijten. Zo. Voilà, dat was het voor mij. De bijkomstige boodschappen. Ik ga natuurlijk wel nog even kijken hier. %10% vet. Dat is ook wel interessant. Nienke, waar is hij nou weer? Dit hier. Alle Campina gekoelde zuivel, 2 aan de halve prijs. Oh, dat is ook wel. Even kijken, een kilo. Dat is dat 2 tekens van 500. Hè. Dat is het hier. Zo. Kan ook nog mee. Ik heb nog olijfolie in voorraad, maar bon, ik vind het ook wel interessant af en toe nog een keer te kijken hier. Maar ik zie dus ook wel andere merken die in korting staan. %25% korting, dus ook wel interessant. Zo. Ja, die zit er ook terug bij hier, 20% korting. Dus al deze soorten hier, dus dit natuurlijk. Beide gaan hier. De kippenfilet is ook wel gezond. Mager vlees voor sandwichen en bijkomstigen. Zo, dat was het voor mij. Tijd voor de kassa. Dus even een korte boodschappen. Zo even de zelfscan is ook wel leuk voor de mensen die meekijken. Hè.
hier al duidelijk aangeduid. 4,51 bonus. Ja, dat is goed hoor, dankjewel. Oh, dat was. Oh, sorry. Ja. Zo, afrekenen. Ja, hier kan ik kiezen voor de volledige bon. Ik heb natuurlijk ook wel digitaal op mijn applicatie. Hè. Zo, beste mensen, hier nog wat beelden van het zonnige Hulst. Dus vandaag was het feitelijk een voorraad van ja, die muesli. Heb ik wel voor enkele maanden. En ook wel interessant een keer deze soort te proeven. Hè. Bon, de voordelen nu. Even kijken. Ook terug digitaal te zien hier. Dus ik heb een voordeel van €13,37. Dus ik heb betaald €33. Normaal gezien zou het 46 zijn. Dus een besparing terug van €13 is absoluut de moeite. En natuurlijk ook wel het prijsverschil. Kan ik ook nog even tonen. Met de AHA in België. Kijk, dit hier bijvoorbeeld kost wel praktisch €5 die persinaasappel. In Sint-Niklaas, toen ik langs was. En dan ook wel interessant dit hier, hè, voor bij het ontbijt. Wat afwisselen, ik heb natuurlijk nog meer zaken thuis, hè, maar bon, dit was aanvullend. Zo beste mensen, tot een nieuwe Albert Geijn XL. Dat was een bijzonder korte vlog, maar ook opnieuw wel even interessant. Tot later.